Dag beste kijkers, welkom bij deze uitzending van de lokale Omroep Stijn. Op maandag 9 september wordt de startschot gegeven voor de bouw van het nieuw multifunctioneel centrum met daarboven 44 levensloopbestendige appartementen. Onder toezicht van vertegenwoordigers van Maaskantje Wonen, aannemers en de gemeente verwijderde wethouder Hendricks de afdekking van het bouwbord en is de start van de bouw in feite. Van harte welkom hier namens het gemeentebestuur van Stijn, maar ik denk dat ik ook mag spreken namens Maaskant Wonen. Twee hele belangrijke partners die zich getroffen hebben in een project wat ik zou willen aankondigen als de zon gaat weer schijnen in Stijn. Letterlijk zo, maar 4 jaar na de brand die ontzettend ingrijpend is geweest voor het winkelcentrum, voor het hart van Stijn, het hart van de gemeente Stijn. Maar ook voor iedereen hier in de buurt en voor de ondernemers is er nu sprake van dat we een belangrijke stap kunnen zetten. We kunnen dat, ik zeg al, de zon gaat weer schijnen. We kunnen dat doen in de schaduw van een prachtig nieuw complex wat Maaskant Wonen binnenkort gaat opleveren. Ik denk nog enkele, misschien wel dagen dat het... Het complex is al opgeleverd. Of het is zelfs al opgeleverd. Week, ja. Heel erg mooi. Het is belangrijk dat er in Stijn, dat het weer te zien is, dat het het hart weer gaat leven. Deze stap, die het gevolg is van een aanbesteding die gemaakt is, betekent dat er een multifunctioneel centrum komt. En daar is hard aan gewerkt. Daarbovenop ook nog 44 woningen waar Maaskant Wonen de verantwoordelijkheid voor draagt. Samen optrekken, dat is van belang in dit project. En ik heb het bij de bijeenkomst... die we gehad hebben voor, om mensen te informeren, heb ik het ook al gezegd. Maaskant Wonen is voor de gemeente Stijn een betrouwbare partner waar we graag mee samenwerken. Ondanks dat er ooit wel eens een keer discussies zijn of hobbels, dat hoort ook bij een goede partners. Maar wij hebben er groot vertrouwen in dat ook in dit project we dat op een mooie manier met elkaar zullen oplossen. Ik ben blij dat er heel veel partners aanwezig zijn. Van de bouwondernemer Louis Schepers tot een heleboel adviseurs van ons. Ook goed dat er veel mensen van de huurdersbelangenvereniging aanwezig zijn. Belangrijk ook omdat huurders van de Moutheuvel en van de hoe heet dat ding? De Stevel. Excuus. Ja, we gaan niet verkeerde dings lopen. Alhoewel, je weet maar nooit ooit. Maar dat is weer wat anders. Mensen van de Stevel, die natuurlijk ook heel ingrijpend meemaken dat ze van een woning waar ze nu zitten naar een mooi nieuw complex gaan. Ontwikkelaar aanwezig, college is aanwezig. En ik zei het net ook al, hier staan de twee belangrijkste partners, Karel Smitsmans van Maaskant Wonen, maar ook de portefeuillehouder, die heel veel tijd en energie, wethouder Hendricks, heeft gestoken in het tot nu toe, laat ik zeggen, slechte van de hobbels die er zijn. Want die zijn er natuurlijk in het project. We hebben 4 jaar geleden deze brand meegemaakt. En daarna is er ook sprake geweest van een enorme economische crisis. Dat betekent dus dat het nog niet zo makkelijk is. Ook niet voor de stuurlui die aan wal staan. Of zelfs voor de spelers waar we mee te maken hebben, zoals in het winkelcentrum, de ondernemers. Om alle stappen die nodig zijn om die te zetten. Alles kost geld, er moet geïnvesteerd worden, banken vinden het ingewikkeld. En toch slagen wij, partners hier aanwezig, samen met onze adviseurs, er elke keer weer om die hobbels te slechten. En ik denk dat dat een compliment waard is, eigenlijk aan deze twee heren, maar ook aan iedereen die hier aanwezig is. Ik denk dat de samenleving daar toch dankbaar voor kan zijn. Maar het is ook nodig, want die zandvlakte hierachter, het is natuurlijk iets wat gevuld moet worden. Dus daarom, nog een keer, dank aan jullie allemaal. Blijf het gemeentebestuur en iedereen krachtig volgen. Zo nodig, kritisch volgen. Maar wij zullen ervoor zorgen dat als deze eerste stap gezet is, we zo snel mogelijk met de rest van het complex van het Centrumplan Stijn aan de gang gaan. Wij kunnen niet wachten. Over 2-3 weken ben ik geen burgemeester meer. Maar ik zal het heel scherp blijven volgen.
En ik hoop zo snel als mogelijk een keer achteraan in de rij te staan als er de grote opening plaatsvindt. Ik denk dat het goed is dat wethouder Hendricks nou terecht dat hij aan de openingshandeling gaat beginnen. Ja, ik wil eigenlijk aansluiten bij het optimisme, het optimistisch geluid wat de burgemeester heeft laten horen. We zitten natuurlijk in een lastige tijd. Crisis, ook de corporatiesector wordt natuurlijk geraakt door die crisis. U heeft de berichten allemaal kunnen lezen in de krant over heffingen en wat dat betekent voor de investeringen in onze sector. Ik ben blij dat wij een beetje tegen die beweging in toch kunnen investeren. Investeren in Stijn op een plek waar het ook hard nodig is. Hè. Als je in de kern, het hart van het dorp, een aantal jaren lang zo'n vlakte hebt liggen, dan schreeuwt dat om een aanpak, dan schreeuwt dat ook om daadkrachtig optreden. En als ik dan terugkijk, we hebben sinds 2009, 4 jaar voorbij, toch in een relatief korte tijd hier een nieuw project van de grond weten te krijgen. Als je kijkt zo gemiddeld wat projecten aan tijd kosten, vanaf het begin tot aan het moment van stadbouw, dan mag je over 4 à 5 jaar, waar we het hier over hebben, mag je niet eens klagen. Dus ik denk dat we toch kunnen spreken van een voortvarend project. En dat is ook dankzij de samenwerking die wij met de gemeente gehad hebben in stuurgroep en projectgroep, kernteam. En daar zijn grote stappen gezet en nogmaals, heel eendrachtig zoals we dat samen hebben kunnen oplossen. Dus vandaar ook optimistisch over de aanpak en ook het perspectief wat we hier in het centrum van Stijn hebben. Hartelijk dank aan alle betrokkenen die daar een bijdrage aan geleverd hebben. Dank u wel. Dan gaan we nu aan de openingshandeling beginnen. Ja, dat is het.